2 jaar geleden zag ik een advertentie op Marktplaats. Bedrijf te koop. 2 gondels van de Gondelier van Utrecht. En nu met Leeuwarden 2018 in aantocht dacht ik, ja, dit is toch nog wel iets om te kijken of het mogelijk is om dat naar Leeuwarden te halen. Dus contact opgezocht met Arjan Heida, dat is de Gondelier van Utrecht. Een paar lessen bij hem gehad, want het is nog niet niks dat gondelen. En nou ja, nu ben we zover dat ik vrijdag Koningsdag in de Prinstuin wil starten. Hoe zwier je dit nou? Want het waait stevig. Ja, het waait stevig. Het is lastig. Het is de zaak, hier kijk, dan ga ik al de kop in de wind houden. Als de kop niet meer in de wind is, dan verwaait hij en dan lig je dwars in de vaart. Dus die koers houden met de neus tegen de wind in, dat is even aanpoten. Nou hebben we het voor als ik net het beste waar. Ja, nou ja, het is Friesland niet. Dus we moeten ook wel een beetje daarmee om leren gaan. Nou, dan ben we daar vandaag mooi even mee aan het oefenen. En we liggen nu nog buiten de stad, hè. Dus een windje 4 in de stad is natuurlijk wel weer wat anders dan hier buiten. Want herstel jij er met deze omstandigheden oefenen? Nee, dit is nu de eerste keer. En we zijn nu een klein stukje onderweg. Dat gaat prima. Maar dit moet je niet de hele dag willen. Dan is topsport. Maar goed, dat soort dagjes zul je erbij hebben. Nee, daar gaat hij. Hier draait hij weer niet door. Wind jongens, het is niet makkelijk. Ik heb een vriend die noemt mij altijd avonturier. Overlever. En ja, ik kan niet zo goed stilzitten. Dus ik vond dit wel een leuk avontuur en ben het maar echt aangegaan. En nu ben we zover dat het moet gaan lopen. Oh, wat een stroming met de wind. Toen zegt het voort en dadelijk zeg ik op Fadi, als gondelier. Jazeker. Het fysieke, dat past wel bij mij. Het lekker bezig zijn buiten, met gasten, met toeristen, met mensen bezig. Iets over de stad vertellen, dat past echt wel bij mij. En iedereen vraagt van, god, zou je er niet een elektromotortje in zetten? Nou ja, bij deze wind, want het is best fysiek om zo bezig te zijn, zou dat eventueel een idee zijn, maar ik hou het lekker traditioneel. Genoeg nog oefenen en het komt zeker goed.